Raquel, want de GGD doet aangifte tegen de Bataafse Republiek. Ja, dat is een Telegram-groep waar ongeveer 7000 actieve leden in zitten die geloven in complottheorieën. En in die groep zijn de gegevens van vaccinatiemedewerkers van de GGD gedeeld. Daarbij stond de oproep deze mensen van de straat ruimen en jagen maar. De Telegram-groep is opgezet door de Red Pill Journal. Dat is een platform van complotdenkers Misha Kat, Wouter Raadgever en Joost Knevel. De groep wil een parallele samenleving in Nederland waar corona niet bestaat, vaccins niet in de bovenarm maar bij het grof vuil verdwijnen en waar de elite niet via de 5G-straling de bevolking kan onderdrukken. De GGD heeft dus aangifte gedaan tegen de groep en eerder vielen ze ook RIVM-baas Jaap van Dissel veelvuldig lastig. Ja, het is makkelijk bijna om er, nou ja, niet om hier te bedreigen, maar om er lacherig over te doen. Maar deze mensen, neem ik aan, geloven echt wat zij zeggen. Denken echt dat corona geen issue is. Hebben we daar dan steken laten liggen dat we mensen niet mee hebben gekregen? Of is dit gewoon, ja, ook gebeurt dit altijd en moeten we hier maar mee dealen? Ja, geen idee, ik ben geen psycholoog. Alleen als je dit hoort, je eerste reactie is, je weet niet of je moet huilen of dat je moet lachen. Want als je het hoort, denk je, ja, ik denk dat niemand in deze wereld corona wil. Maar dat je zover gaat om mensen te bedreigen, mensen die gewoon hun werk doen, die proberen te helpen, ja, dat gaat er bij mij niet in. Nee. Heb je, Jurgen, ken jij mensen die hebt zien veranderen van gedachten over het coronabeleid? En dan, nee, ik misschien heb laatst, wel dus heb ik gekscherend gezegd, toen ik mijn eerste vaccin kreeg, toen heb ik het op social media gepost. En de enige bijwerkingen die ik had van het vaccin waren ook op social media. Maar, wat waren dat voor bijwerkingen? Nou, heel veel, ja, tot en met doodsverwensingen, noem maar op. Oh, ja. Het is ook dat het allemaal heel makkelijk en heel toegankelijk is. Het is je doet het in de veiligheid van je eigen kamertje. Het is makkelijk om mensen te bedreigen tegenwoordig via social media. En mensen die zich niet gehoord voelen of mensen die vinden dat hun idee niet serieus wordt genomen, die grijpen soms naar extreme daden. En ik hoop dat dit echt bij bedreigingen alleen blijft en dat ze het wel slim genoeg zijn om het ook niet de mensen daadwerkelijk lastig te gaan vallen. Want deze mensen werken keihard om het Nederlandse volk zo goed en zo gezond mogelijk, zo goed als het kan, gezond te maken. En ook om de economie weer draaiende te krijgen door de mensen te vaccineren. Maar ook dus bedreigingen. Ook bedreigingen. Het is op geen enkele manier goed te praten. Dat kan je niet. Ik bedoel, mensen doen hun werk. Je bent gewoon een prikker. En je naam komt in dingen met de dingen. Ruim deze maar van de straat. Dat is toch. Dat kan je toch als normaal mensen niet bij, dat we in zo'n tijd leven dat mensen zich dit durven te permitteren. Nee, dat klopt. Ik vind het heel erg. En ik wil ook echt al de mensen van de GGD hard onder de riem steken en zeggen, jullie doen fantastisch werk en het grootste gedeelte van het volk staat wel achter jullie. Dus laat dat maar een steun voor ze zijn. Ja, laten we het hopen.